Sambesita loekt vanzelfs een protte volk, beveiliging en hege heren. Alles is klaar voor een koninklijk welkom. Dank u wel. Zonnige weer. Leuk, ja. We stellen voor om even hier een kleine rondje te lopen hier omheen. Na een rappe tocht bij de Fensdel gaat de prins het Wentzwaarcentrum Noorderhoek in. De Parsen en de Oranje fans mogen hier net bijwezen. Valt er nou mooi in het echt? Of, Ja, crazy man. Ik vind hem altijd wel leuk. Ja, is heel crazy. Ja. Zijn broers ook, die zijn ook crazy jongens. Ik heb ook wel eens zien in Amsterdam. Daar heb ik zelf werk, dus heb ik hem ook wel zien. Ja. Dus. Maar dit is er Dus helemaal, dus mooi dichtbij. Heb je dit wat je me van verwachtte hier? Even gauw een wijfke? Nee, ik heb meer verwacht. Ik dacht, hij zou wel een praatje maken nergens of zo. Nou, hier zo aan de kant. Maar dat deed hij niet. Doet er misschien nog wat eruit komt. En het geduld het belenen. En dit is voor de kinderen, voor in de tuin. Ook een kwartje. Het begint weer koud genoeg te worden hiervoor. De vogels zullen er heel blij mee zijn. Dank u wel. Maar het gaat van een middag vanzelfs om het project Waterschoon. De prins die het van wettenbeheersing specialiteit maken had, krijgt wie het waardig uitlist over het systeem. Dit wordt in 200 nijbouwwenten tappast. Het afvalwetter gaat dan net het riool in, maar nou een vergister. Prachtig project en ik denk dat het een heel mooi voorbeeld is. En, ik heb ze ook al verteld, uniek in de wereld en zeker vanuit mijn functie bij de Verenigde Naties. Waar een van onze speerpunten voor Rio + 20 is het hergebruik van afvalwater. Zoals ze in het Engels zeggen, there's no wastewater, only water wasted. En hier laten ze dus in Sneek zien, in Friesland, voor de hele wereld wat hiervoor mogelijk is. Na een rondleiding in de week zet het zeilschip al naar een hotel in de buurt. Daar wordt het project officieel openen. Ja, aan laten draaien. Moet hij? Ik hoor nog niks. Maar dan...